En daar staat hij dan, op de oprijwagen. We hebben dus een Mercedes GLA AMG gekocht, waar we super blij mee zijn. Nooit gedacht dat wij ooit zo'n auto zouden kopen, maar nu hebben we hem. Zoals jullie weten heeft hij links voor een gigantische schade en daarom gaan wij in deze aflevering door met het herstellen van deze auto. Daar zit ik dan in onze nieuwste aanwinst, de GLA 45 AMG. Zoals jullie kunnen horen start hij wel, maar er is iets gigastreus aan de hand. Zonder schade hadden we natuurlijk nooit een GLA 45 gekocht. Alleen al vanwege de content is het een super gave auto en de rijbeleving maakt hem next level. Zoals jullie weten is de auto dus gewrapt en dat is al een gigantisch risico als je zo'n auto koopt. Ik ben gewoon benieuwd of de originele kleur er gewoon mooi onder zit. Zoals je ziet is hij gewoon zwart. En ik hoop ook gewoon aan de buitenzijde van de auto alles gewoon zwart terug te vinden. Zonder plamuurplekken, zonder gekkigheid. En daarnaast gaan we ook natuurlijk wat nieuwe onderdelen ook nog monteren op de auto. We hebben dus originele koplampen daarvoor terug. En er komen nog veel meer onderdelen binnen. Ik wil gewoon een wrap eraf halen. Ik ben gewoon benieuwd of het gewoon origineel is. Duim maar vast jongens. Let's go. Nou, we zijn 10 minuten verder en zo snel gaat het proces dus van je wrap verwijderen. Ik vind het aardig langzaam gaan, maar het goede nieuws is dat de motorkap zijn originele kleur lijkt te hebben. Dus daar ben ik ontzettend blij mee. Blijf nog even zitten, want we zijn nog lang niet klaar. Let's go! Zoals je kan zien hebben wij de föhn er weer bijgepakt. Dit maakt het loshalen van de wrap zeer eenvoudig, aangezien ik het gevoel heb dat hij de lijm dus een beetje oplost, waardoor hij zijn hechting verliest. Zoals je kan zien zijn we nu bezig met het zijscherm linksachter en het is een behoorlijk proces en het neemt dus ook heel veel tijd in beslag. Zo ben ik ongeveer met een paneel ongeveer een uur bezig, dus moet je nagaan, wat je hier ziet is ongeveer 3 à 4 uur werk geweest. Dit komt eigenlijk ook doordat we de deurgrepen moesten demonteren en weer vast. Zoals je kan zien ben ik compleet klaar met het linker achterportier. Ik moest daarvoor deze trim eraf halen en ook heb ik die deurhendel moeten demonteren. En wat een werk zit daarin jongens, om eigenlijk überhaupt een auto te wrappen. En moet je nagaan om een auto weer wrap eraf te halen. Er zit zoveel tijd in, daar heb ik echt in verkeken. Super satisfying, want ja, je ziet super snel resultaat van je werk. Ik vind hem glans ook wel heel mooi. Dus laten we gewoon de auto verder strippen. Ja, zoveel mogelijk voor elkaar krijgen vandaag. Want alle wrap moet eraf. Zo jongens, het is een nieuwe dag hier en ik ben alweer, het is nu ongeveer 11:30, dus ik ben alweer een aantal uurtjes bezig geweest om de laatste wrap te verwijderen die nog op de auto zit. Helaas zit de auto nog helemaal onder de stickerresten, plakt ook zelfs een beetje. Ik weet niet hoe lang de wrap op heeft gezeten, maar het was echt een gigantische klus om het allemaal eraf te halen. Dus voordat we eigenlijk verder kunnen met iets anders, wil ik eigenlijk de stickerresten verwijderen van de auto. Dat ga ik doen met een spul dat heet Tar and Glue Remover. En dan is het hopelijk weer helemaal klaar. En dan kunnen we daarna de fusée gaan vervangen die bij ons krom is. En ook is er een nieuwe kogel binnengekomen van het stuurhuis. De binnenste stuurkogel. Deze gaan we ook vervangen. Eindresultaat komt langzaam in zicht. We hebben ook nieuwe koplampen die er nog op gaan. Ja jongens, dit ding wordt super dik. Let's go. Ik heb de auto even omhoog gedaan om jullie even goed te kunnen laten zien wat er nu eigenlijk krom is. Zoals je hier ziet is dit onze stuurstang. En deze bocht, die hoort hier niet in te zitten, die hoort gewoon recht te lopen. En ook hebben wij het vermoeden dat ons fusée krom is. En die gaan we dan ook vervangen. Dus we gaan de auto laten zakken, veerpoot losmaken, stuurkogel losmaken. En als hij dan op zijn wielen staat gaan we hem eindelijk wassen. Zoals je in de beelden kan zien, heb ik dus de binnenste stuurkogel gedemonteerd. Hij is behoorlijk krom. Dat is echt ongekend. Gewoon een gigantische klap gehad. Check eventjes hoe het eruit ziet. Eventjes met de tape ook afgetekend waar de moer zat. Ook heb ik de slagen van de moer geteld. Het waren er 24 in totaal. Dus deze ga ik er dan ook 24 slagen op draaien.
En dan kan de kogel weer op zijn originele stand teruggemonteerd worden. Belangrijk is dat je hem eigenlijk zo dicht mogelijk op de oude uitleiding terugzet. Hij moet uiteraard nog wel uitgelijnd worden, de auto, nadat je zoiets hebt vervangen. Ja, we gaan dit onderdeel weer terugmonteren. We gaan het zo zien. Let's go! Ik heb speciale veerklemmen kunnen lenen van de buurman. Dat is dit setje. En hiermee ga ik dan de veer inklemmen. En zoals je weet staat de veer gewoon onder spanning. Die kan je niet zo losmaken. Dus van dit setje kan je veren inklemmen. En dan kan je hem losschieten van boven. En dan kan je alles overzetten. Nou, fusée / schokdemper zit weer teruggemonteerd. Het was niet een gigantisch moeilijke opdracht om te vervangen. Het ging eigenlijk best wel soepel, best wel makkelijk. Alleen moet je wel goed opletten dat de veer, de schroefveer, weer precies op dezelfde stand terugkomt in de schotels. Zodat hij eigenlijk dezelfde rijhoogte krijgt en dat hij eigenlijk gewoon goed zit zoals hij hoort te zitten. Volgens mij had mijn broertje dus wel gelijk, want nu is het negatieve wielvlucht is nu helemaal weg. En staat het weer gewoon mooi rechtop. Zoals deze kant. En ja, die was dus stuk. Ik ga de wielen erop zetten. En ik ga de koplamp er nog in zetten. Want we hebben dus nieuwe originele koplampen hebben we binnen. Die ga ik dus even weer op de auto monteren. Zodat we een beetje kunnen zien of de modules goed zijn. Ik heb zin om te gaan rijden met het ding. En hopelijk kunnen we ook straks ons stuurhuisfouten verwijderen. Want ons stuurhuis doet het ook niet. Maar ergens zit er een fout in. Dus mogelijk gewoon met het ongeluk te maken. En moet het gewoon even allemaal gereset worden. Of ingeleerd worden. Let's go. Ik heb zojuist de modules dus geplaatst op de koplampen. Helaas kom ik er net achter dat hier een hoekje af is gebroken, waardoor ik hem maar met 3 boutjes kan vastzetten. Als je zo'n koplamp koopt en je hebt hem in je handen, dan denk je wel dat hij helemaal intact en compleet is. Maar uiteindelijk, wanneer je dit soort dingen monteert, kom je toch achter dat er weer een hoekje kapot is. Zonde, de module zit wel goed op zijn plek. Maar het is tijd om de koplampen te monteren en ik ben ontzettend benieuwd of ze aangaan. Want ja, ze hebben een flinke klap gehad en ik hoop gewoon dat onze modules nog gewoon intact zijn. Dus we gaan de koplampen monteren. We gaan de ogen teruggeven aan de auto zoals die eigenlijk hoort te zijn. En jongens, het is toch een plaatje. Zoals je weet hebben we een bakje voor alle koplampboutjes. Zo houden we alles compleet. Het is nog niet de definitieve positie hoe die komt. Uiteindelijk wordt alles al uitgeleid als de bumpers erop komen. We zijn gewoon al begonnen aan de rebuild, jongens. Het is ongekend, zo snel kan het gaan. Aflevering 3 auto klaar. Ja, zonder stekker aan te sluiten ga je zeker niet aan die koplampen. Of het moet op Bluetooth zijn. Het zijn maar 20 inch velgels. Het zijn maar 20 inch. Het moment is daar, jongens. We gaan kijken of onze koplampen werken. Ik hoop het wel. Ik heb geen zin om nog meer geld te moeten uitgeven aan koplampen, dus we gaan het zien. Ja, ik heb xenon links. En rechts niks. Ja, rechts. Hé, hij heeft dynamische knipperlichten. Zo vet. Wat een domper, jongens. Ergens hadden we het kunnen weten dat het natuurlijk niet in één keer goed zou gaan. Koplampen zijn altijd een issue met nieuwe type auto's. Ik zou zeggen, laten we de uitleeskast even aanhangen. Kijken welke foutcodes eruit komen. Want we weten nog helemaal niks van deze auto. Behalve dat er een kerstboom aan staat op ons dashboard. Dus ik zal ons uitleesapparaat even bijpakken.
Gaan we nou even uitlezen. Natuurlijk, de welbekende Carly. Ik ben benieuwd wat voor storingen die gaat vinden. Want Carly die gaat dus behoorlijk diep. Die gaat door alle modules heen van de auto. En niet alleen maar door de motormanagement. 3% pas geladen, nu al 8 fouten. Heel veel storingen kunnen ook te maken hebben met een lege accu of een zwakke accu. 71 fouten gevonden. Engine very bad. Als straks dus alles verwijderd is, hopen we dus dat die auto eigenlijk misschien 80% van zijn storingen kwijt is. En dan blijven eigenlijk de echte over, de echte storingen die erin zitten. En dan kunnen we hopelijk daarmee aan de slag. En misschien lost het al wat problemen op. Misschien gaan de koplampen al werken. Misschien gaat de stuurbekrachtiging al aan. Want zoals jullie weten is het een elektrische stuurhuis. En het kan zijn dat die auto daardoor ontregeld is geraakt door die klap of door een lage accuspanning. Doordat die opnieuw moet ingeleerd worden. Hey, het is complete. 11 fouten zijn er teruggekomen. Ik ben benieuwd. Oh, dat scheelt al. Het is niet meer very bad. Nu is het nog maar bad. Wat dus het rare is, dat de verlichting dus achter wel gewoon werkt. Doe eens kniplicht links, ja die doet het, rechts. De remlicht doet het. Voor, doe eens kniplicht links, die doet het. Of sorry, kniplicht rechts, ja. Kniplicht links, die doet het dus ook niet. In de spiegel. En voor, doet dus helemaal niks het. Dus ja, ik denk persoonlijk dat het iets heeft te maken dus met die collision melding in het display. Want we hebben dus ook geen stuurbekrachtiging. En hey, we kunnen nog wel even de zekeringen checken. Misschien moeten we het maar even doen. De zekeringen die waren dus goed. Helaas heb ik daar dus niks gevonden waardoor die collision melding geactiveerd kon worden. Je hebt wel echt je best gedaan om die auto echt helemaal te laten glimmen van de buitenkant, hè? Ik heb alle stickerresten verwijderd. Dus dan krijg je gewoon dat het weer wordt zoals het was. Maar in de wielkuipen aan de onderzijde, het is net alsof je door een Sahara heen bent geweest. We gaan de auto opkrikken. We gaan hem ook van de onderzijde gaan we even flink borstelen, even wassen. Maar dat is wat zo'n auto verdient. Let's go. Niet doen alsof we heel lekker rijden, want ik heb geen stuurbekrachtiging en ik heb linksachter een lekke band. Maar goed, zo schoon is hij nog nooit geweest. Ja, maar hij rijdt in ieder geval. Bandenspanning controleren, dan lijkt me logisch met een lekke band. Eén ding was ons opgevallen, dat hij in sportstand echt super ziek klinkt. Dit ding heeft zeker een tune erop, dat kan niet anders. Hij is zeker niet meer standaard. Want zoals jullie weten heeft hij wel een downpipe, dus wellicht is die auto gechiptuned. Ja, ik denk dat je dat altijd wel met elkaar combineert hoor, een downpipe met een chip, want anders doe je dat niet denk ik hè. Maar hij klinkt dik. Maar dat is wel iets waar we achter moeten komen later, als die auto echt goed rijdt. Want we hebben dus een lekke band, waar we helaas niks aan kunnen doen. Het gat is net zo groot als zijn vinger. En ja, we hebben dus wel al banden besteld, alleen die waren dus nog niet op tijd binnen om echt een testrit te kunnen maken. En ook hebben we dus nog steeds die collision mode on, waar we dus eigenlijk helaas geen stuurbekrachtiging door hebben, denken wij tenminste. En natuurlijk al die storingen op het dashboard. Eindelijk, hij lijkt ook weer op een AMG hè. Als hij dan zo vies is, vind ik het gewoon bijna treurig om zo'n auto te zien. Ik kan er wel aan wennen hoor jongens. Een AMG'tje. Ja, dat de buren het ook wel goed vonden. Maar het is iets schoon geworden hè, ongelooflijk. Nou nog even van onder beoordelen, want zo werkt het hè, of hij echt fabrieksnieuw is. Dit is in ieder geval echt veel beter. Maar ik ga nog wel even een doekje eroverheen halen, ik zie het al. Eigenlijk moeten we hier gewoon al lang tevreden mee zijn. Wie doet nou de bodem van zijn auto tegenwoordig detailen? Ja, het is gewoon dag en nacht verschil jongens. Dus staan we dan naast een schone AMG. Nu die eigenlijk helemaal schoon is, kunnen we even een rondje omheen lopen om eigenlijk alle schades aan jullie te laten zien. Want jullie weten van de voorschade, maar niet van de rest van de schades. Zo hebben we nog een flinke deuk in onze deurpaneel. Ja, niet te grote klus voor de spuit natuurlijk. Hier hebben we nog een deuk zitten. Die moet er nog even uitgetrokken worden en een beetje hersteld. Een bumpertje, die hebben jullie gezien natuurlijk tijdens het ontwrappen. De diffuser die een beetje schade heeft. Ook hebben de velgen nog rondom best wel veel schade.
en moeten deze opnieuw gepoedercoat worden. Maar dat zijn de grootste zorgen niet voor ons. Voor ons is het nu belangrijk dat we alle onderdelen binnen gaan komen, want we kunnen op dit moment niet verder aan de auto. We zijn ontzettend blij met hoe de auto is geworden nadat we de wrap eraf hebben gehaald. Dit is eigenlijk gewoon waar we van hebben kunnen dromen. Geen onderliggende schades, her en der wat krasjes, gebruikerssporen, maar niks geks. Daarentegen de koplampen die nog niet werken, mogelijk even te maken met een storing die erin zit van de collision. Laat even weten in de comments als jij denkt te weten wat er met onze koplampen aan de hand is. We zien jullie volgende week met waarin wij verder gaan aan de Ferrari, aan de AMG. Of mogelijk een nieuw project wat nog op ons lijstje staat. Stay tuned en we zien elkaar snel. Ciao.